Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culture TV. Riciano Santoki na 2 weken detentie vrijgelaten. Riciano Santoki is gisteren in vrijheid gesteld na ruim 2 weken in detentie te hebben doorgebracht. Dat bevestigt zijn advocaat Erwin Kanhai. Volgens Kanhai betekent de vrijlating niet dat de zaak is afgerond. Santoki is inmiddels officieel gedagvaard en zal zich op 7 april voor de rechter moeten verantwoorden. De aanhouding van Santoki vond eerder plaats in de nachtelijke uren op de Johan Adolf Pengel International Airport, kort na zijn aankomst in Suriname. Hij was daarvoor door de Verenigde Staten uitgezet naar Curaçao en reisde vervolgens door naar Suriname. Tegen Santoki was aangifte gedaan door het Openbaar Ministerie naar aanleiding van uitspraken die hij deed in een online interview dat via sociale media breed werd verspreid.